Ik ben Jan Swerts, pianist, componist uit het prachtige Sint-Truiden, met een toch wel enorme hang naar melancholie. Toen mijn vader mij probeerde te indoctrineren met klassieke muziek toen ik kind was, was er ook maar één soort klassieke muziek die ik mooi vond. Dat waren de requiems. Ik kon de requiem van Mozart kon ik echt grijs draaien. En dat gaat natuurlijk over de dood en over afscheid nemen en toch een soort rouw en verdriet. Die vergankelijkheid heeft mij altijd heel sterk aangesproken en de muziek lijkt daarom ook vaak treurige, voor sommige mensen misschien deprimerende muziek, maar het is toch vooral de bedoeling dat het een reflectieve, contemplatieve muziek is. Ik ga sowieso in eerste instantie de optredens van Schaduwland nog afwerken die op het programma staan. Dat zijn er nog een aantal. Schaduwland is de laatste plaats die ik uitgebracht heb. Voorts ga ik ook de muziek verzorgen voor een nieuwe Vlaamse speelfilm genaamd Coureur. En tenslotte ga ik ook nog iets doen rond een nieuwe tune voor de Lotto-trekking. Ik zal toch wel voor de rest van mijn leven, hoop ik, fier blijven op Schaduwland. Omdat Schaduwland is begonnen als een zelftherapeutische sessie. Om toch wel een vrij verlammende depressie en zware trauma's te verklanken, waardoor die depressie iets minder verlammend werd en die trauma's draaglijk werden. En dat is ook gelukt. Maar achteraf werd ik nog veel trotser op dat project, omdat ik dan via mails die ik binnenkreeg of mensen die ik na een optreden sprak, te weten kwam dat zij ook geholpen werden door die plaat. Dat zij door die plaat hun eigen demonen, die iedereen blijkbaar meedraagt, ook in de ogen durfde kijken. Dus die innerlijke monoloog die plaat in eerste instantie was, is achteraf, zonder dat ik het goed besefte, toch een dialoog geworden met een publiek. De provincie Limburg inspireert me vooral op vlak van de rust en de ruimte die de provincie heeft, en vooral Haspengouw. Omdat ik maak vooral neoclassieke, minimalistische, verstilde muziek. En je kan, mijn inziens, geen verstilde muziek maken zonder stilte. Die heb je hier in overvloed, die stilte. En je kan ook geen desolate klanken creëren als je geen glooiende vergezichten hebt. Maar ik kan niet ontkennen dat het geen invloed heeft. Puur gewoon het uitzicht hier en de mogelijkheid tot het opzoeken van stilte en van ruimte.